Mijn naam is Andries Mulder, bestuurslid van Morgen Groene Energie. Als energiecorporatie spannen we ons in om de energievoorziening naar de toekomst toe te verbeteren. Goedkoper te maken, schoner te maken en vooral onafhankelijk te worden van de grote landen die met energie op een manier omgaan zoals wij niet willen dat ze daarmee omgaan. Via Brainport Development zijn we bezig met een project om met name ook voor huurwoningen verbeteringen aan te brengen. Zodat bewoners die in huurwoningen wonen goedkoper aan hun energie kunnen komen, zelf energie kunnen opwekken en ook op een verstandigere manier met energie kunnen omgaan. Op dit moment werken daarin ongeveer 60 bedrijven samen die allemaal hun kennis inbrengen op het gebied van technologie, maar ook hun kennis op het gebied van design, om nieuwe oplossingen te bedenken die daar mogelijk zijn. Woonbedrijf is opdrachtgever en stelt woonwijken ter beschikking om pilotprojecten uit te voeren, maar ook om verbeteringen daadwerkelijk door te voeren. Wij verwachten in de loop van dit jaar en volgend jaar de eerste concrete woonwijken aan te kunnen pakken. En bovendien denken wij dat er uit de 60 bedrijven die samenwerken veel nieuwe initiatieven komen die zeker economische mogelijkheden gaan bieden voor de toekomst voor de regio.